Leuk. Kijk, ik vind het wel heel fijn dat je dat zelf zegt. Geef ze een hartelijk applaus. Jacques Klunders aanbieden. Jacques, Jacques Klunders, de grote radioman, staat hier. En ik vind het zo leuk. Als mensen aan hem vragen, wat voor soort muziek hou je van? Wat draai je? Waar ben je mee bezig? Dan zegt hij... Ik ben bezig met grote mensenmuziek. En dat bedoel ik niet met grote mensenmuziek, niet dat die mensen groot moeten zijn, maar hij bedoelt volwassen, muziek voor volwassenen. En ja, misschien zou een psycholoog zeggen, het heeft iets met je naam te maken. Maar goed, ik zal het kort maken, ik heb het daar al zo lang gemaakt. Het is zo dat... het Franse chanson is bij voorbaat of specifiek een muziek en gedichten en teksten voor volwassen mensen. Als je jong bent, ook voor de uitvoerende kunstenaars, een chanson, ik mag niet zeggen chansonnier, maar een chanson. Een chanteuse van 20 jaar die het Franse chanson, dat kan niet. 30 jaar kan eigenlijk ook niet. Je moet 40, 50, 60, 70, 80, 90 gewoon. Dan is het pas mooi. Dat is ook zo, want als we voeren, schiet dan lekker op. En Juliette kreeg ook. En dat hoort. Want je moet levenservaring hebben. Je moet verdriet hebben. Je moet blij zijn geweest in leven. En het is nou eenmaal zo, als je 30 jaar bent, heb je minder ervaring dan wanneer je volwassen bent. Zo is het toch, Jacques? Ja. Dus, ik wil heel graag, het is mijn hele grote eer, om dus de eerste plaat uit te reiken namens Nieke van der Linden en Philippe Belang aan Jacques Klunders. Misschien moet je even nadenken. Bijvoorbeeld, ik heb thuis een bandje en daar zijn mijn kinderen in het bad aan het spelen. En nu, 30 jaar later, hoor ik dat geluid en dat is een gelukkig geluid. Het is niet eens dat het mij gelukkig maakt, maar er zit een soort van kwaliteit in spelende kinderen die gelukkig maakt. Sommige mensen hebben het met een stoomfluit in de verte op een zomeravond. Of een jongen die langs een huis loopt, een fluit, net als in het gedicht van Gorter. Nico, jij hebt het als je misschien een heistelling in de verte hoort. Ik weet dat dat een van jouw liefhebberijen is. Vaak zijn gelukkig maken de geluiden van vroeger en van ver weg.
En dat zijn geluiden die iets te maken hebben met gelukkige tijden van weleer. En voor mij is dat ook als ik jullie geluid hoor. Want jullie zijn van ver weg. Ik ben heel ver in Frankrijk terechtgekomen. Ik heb je jarenlang gemist. En als ik jouw stem nu weer hoor, dan brengt hij mij ogenblikkelijk weer terug in de jaren 70, toen ik jou met wilde en opzwepende Balkan-nummers hoorde. Jaren 80. Was dat in de jaren 80? Philippe, jou heb ik ook al jaren geleden op de Prinsengracht gezien in een heel klein theatertje waar je mij ontroerde met hele schitterende... jouw Frans is zo mooi. Ja, lach nou maar. Maar ik ben dus iemand die nog op school Frans heeft geleerd. En dan leerden ze mij gewoon van ja is oui in het Frans. Nou, als je weer naar Frankrijk gaat en ze zeggen ja, hoor je dan? Dus daar zit jou in jouw Frans, een onaangetast Frans, omdat je in Nederland bent en je bent niet meer daar zo. Je woont ergens tegen de Pyreneeën, geloof ik. Vergeet niet, ik kom uit het zuiden. Hè? Ja. Nou gaat het er toch anders, hè? Ook Frans. Ja. Ik ben dus heel erg vereerd dat ik deze cd in ontvangst mag nemen. Ik draai op de radio, ik heb al een nummertje gedraaid. Therese ken ik al heel lang. We hebben nog samen in de kleedkamer gezeten. Ja, de schreef was ook nog. Dat is een van mijn favoriete nummers uit de cd. We hebben het tijdens het radioprogramma gedaan. Ik vind onze versie echt leuk. Van Michel Fugain, oorspronkelijk een Braziliaanse lied. En dat heet Fait comme l'oiseau. Dat gaan we weer doen. Hij staat niet aan de microfoon. Oh, nog één seconde. Nog één seconde. De microfoon is niet aan. De microfoon is nu aan. Hallo, je disais. Ja, wij herhalen, omdat er zijn geen andere partijen vandaag bij. Dus het is een nummer die Michel Fugain in de Franstalige landen heel beroemd gemaakt. Onder de titel Fait comme l'oiseau. Maar het is oorspronkelijk een Braziliaanse compositie. Ja, nou, Fait comme l'oiseau, de rest zou ik zeggen. Sa vie d'air pur et d'eau fraîche, un oiseau d'un peu de chasse et de pêche, un oiseau, mais jamais rien ne l'empêche, oiseau. Aller plus haut. Mais je suis seul dans l'univers. J'ai peur du ciel et de l'hiver. J'ai peur des fous et de la guerre. J'ai peur du temps qui passe. Dis, comment peut-on vivre aujourd'hui dans la fureur et dans le bruit? Je ne sais pas, je ne sais plus. Je suis perdu. Chasse et de pêche, un oiseau, mais jamais rien ne l'empêche, oiseau, d'aller plus haut. Mais l'amour dont on m'a parlé, cet amour que l'on m'a chanté, ce sauveur de l'humanité, je n'en vois pas la trace. Comment peut-on vivre sans lui, sous quel étoile d'un grand pays? Je ne sais pas, je ne sais plus, je suis perdu. Oiseau, d'aller plus haut. J'en ai marre d'être roulé
soin de liberté et d'écouter se lamenter. Ma gueule dans la glace me dit, est-ce que je dois montrer les dents? Est-ce que je dois baisser mes bras? Je ne sais pas, je ne fais pas, je suis perdu. Regarde. Dat is een beetje leuk, dat is een beetje leuk, dat is een beetje leuk.